Gisteren hebben we hier een gesprek gevoerd tussen blokkeervriezen en oorgenodigden die graag aanwezig willen wezen. En Jerry Afrië van Kickout Zwarte Piet. Samen met nog iemand van Kickout Zwarte Piet, Joël. En wat heb je hem hier al hier besprutsen? Nou, we gaan eigenlijk vooral naar elkaar luisterd en vragen stelt. En nou, dat ging natuurlijk over Zwarte Piet. Waarom had het verloren worden? En daarin had... en ik, nou ja, het slavernijverleden, wat er dan onver zit. En nou ja, wat er moet gebeuren wanneer Jerry daar tevreden over is. En nou, het hadden we toen over dat we bepaalde educatie gaan mist op scholen. Omdat ze niet een beste perspectief al werd verteld. En over het slavernijverleden, nou, ik zelf eigenlijk helemaal niks leerd op de middelbare school. Helemaal niks, we mochten dat hoofdstuk oorslaan. Dus nou ja, dat is een voorbeeld. En dat hij zei van nou, meer in gesprek in, elkaar leren kennen. En ja, dat hebben we weer sterk in. Voelt het net eng om twee partijen eigenlijk bij die thuis uit te nodigen? Ja, ik had natuurlijk ontzettend toen nijtocht van nou, ken ik echt iedereen mijn adres Jan, want dan kan je een stream tot het raam krijgen. Maar ik vond het net eng, omdat ik de zaal op vertrouwde, omdat ik met beide meerdere keren in gesprek ben gegaan en ze allebei had leren kent. Dus ik had zij leren kennen, ik had Broeke van Jenny leren kennen tijdens de rechtszaken. En ik heb het met praat. En Jerry had ik natuurlijk leren kennen in Amsterdam. En terwijl ik ze leren kennen, ging ik ze vertrouwen. En dacht ik van, dit gaat goed. Dit kan. Ja. En wat gaat er morgen precies gebeuren? Morgen hebben we een demonstratie doen. Een muzikale demonstratie. Waar we willen laten zien dat we voor een inclusief Sinterklaasfeest binnen. Ja. En wat houdt een inclusief Sinterklaasfeest in? Een inclusief Sinterklaasfeest houdt in dat er geen zwarte pieten meer binnen. En dat er roetveeg pieten binnen hopelijk. En, of gekleurde pieten. Dus dat het de raciale karikatuur dat die eruit gaat. En zodat het een inclusief Sinterklaasfeest wordt. En dus net meer donker ben uitskeld kunnen worden voor de Zwarte Piet. Verwacht is dat het morgen een vredige demonstratie wordt of dat het echt rellen wordt? Ik verwacht een vredige demonstratie en dat hoop ik ontzettend. En daarom ik gewoon lekker muziek meidje en ja. Geen ruzie? Nee, geen ruzie alsjeblieft net. Dat is toch helemaal net het doel van een demonstratie. Demonstratie is gewoon literacy best voor stierst. En ja, was het wel worst. En dat is een inclusief Sinterklaasfeest. Dus mijn muziek. En